Hallo, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van FC Buitenland. In Engeland, Vef, de kampioen van vorig jaar. Ja, tegen misschien wat wij dachten de nieuwe kampioen. Maar dat valt even vies tegen. Ja, gewoon als een raket uit de startblokken. Uiteindelijk wonnen ze met 4-2 Leicester City van Manchester City natuurlijk. Met een vleugje oude Mahrez, oude Vardy. Ja, het was leuk om weer eens te zien. Maar ik was vooral nog niet... Ja, ik dacht dat ze nog niet helemaal hersteld waren van Chelsea. Want ze zijn weer helemaal kapot gecounted. Ja. Zo stom. Die moeten echt in de winter wat gaan doen aan hun verdediging. Hè, want ja. Dit kan echt niet meer. Keeper zag er weer niet goed uit. Natuurlijk Stones, daar gaan ze elke keer het bedrag noemen. Maar Stones is echt wel een goede verdediger. Maar kan het niet alleen. Heeft iemand nodig waar hij op kan bouwen. Is een goede verdediger. Maar laten we wel wezen, we zien het bij City nog niet. We hebben het bij Everton altijd wel gezien. Ja, tuurlijk. Maar ik denk ook, weet je, Pep verwacht wat anders dan... Bij Everton speelde hij gewoon in de traditionele 4 achterin. Hier worden de andere dingen van hem geëist. Dus dat zal wat tijd nodig hebben. En er is niemand waar hij naast kan staan die hem optrekt. Want ja, Otamendi die heeft zichzelf keihard nodig. Compagnie is altijd geblesseerd. Elke week vragen de journalisten aan Pep van... Het is moeilijk hier, hè? Ja. Moet hij zich aanpassen? Of moet hij vasthouden aan wat hij zijn hele leven doet? Wat natuurlijk overal in prijzen heeft geresulteerd. Ik denk dat als je hem de tijd geeft, dat wel goed komt. Ja. In de zin van, dus ik denk niet dat hij zich moet aanpassen aan het Engels voetbal. Want dat mogen zijn trouwens. Wat dat ook mogen zijn, maar dat heeft hij in Duitsland ook niet echt gedaan. Heeft hij ook alles omgegooid. Ja. Alleen daar werd het wat sneller allemaal. Maar dat is ongetwijfeld een kwaliteitskwestie. Een klein tipje voor hem. Sabaleta is geen Philip Lahm. Nee. Die moet je niet op het middenveld zetten. Nee, dat gaat mis. Daar heb je niet veel aan. Zlatan zag ik voorbij komen, die, nadat hij voor de 11e keer achter elkaar Zweeds voetballer van het jaar is geworden, krijgt hij een gigantisch standbeeld naast het stadion. Hij was er zelf trots mee, in Zweden. Okay. In Zweden. En met ontbloot bovenlijf en in vechthouding. Zij was er helemaal over van zijn nopjes. En voor de rest, United lastig. Ja, mooie goal van Mkhitaryan. Daar zat venijn in het schot. Ja, wonnen met 1-0 van Tottenham Hotspur, die ook al gewoon 5 wedstrijden uit niet hebben gewonnen. Fijn dat Pogba begint te shinen. Want hij wordt beter en beter met de week. Ja, ik had hem die vrije bal echt gegund. Hè. Ja. Geweldige vrije trap, maar het mocht niet zo zijn. Leuk ook dat hij nu zijn broer tegen gaat komen in de Europa League. Saint-Etienne tegen Manchester United. Nou, het is dat ze een ander shirt aan hebben, anders hou je ze niet uit elkaar. Arsenal won. Ja, Arsenal won. Niet heel makkelijk, maar toch Theo Walcott alweer met zijn 10e goal voor Arsenal. Ja, voor de rest viel niet veel. Nou ja, die geweldige goal van Özil. Ik wou jou erover laten beginnen, maar dat doe je natuurlijk niet. Ik doe het net alsof het niet gebeurd is. Nee, maar het was een fascinerende kopbal voor iemand die niet een kopspecialist is. Ik vond het niet met Van Persie te vergelijken, wat ik overal las. Nee, absoluut niet. Maar het balletje van Oxlade-Chamberlain was ook fantastisch. Ja, hij komt toch goed binnen, dat natuurlijk wel. Mooiste doelpunt van het weekend? Jeff Hendrick bij Burnley, vond ik. Ja. Voor de rest, doelpuntrijke wedstrijd, maar niet zo goed. Nee, nou wat ik ook een mooie goal vond, was die van Costa. Hoe die man wegzet en dan dat je zoveel venijn in je linker hebt om er zo in te jagen. En ze had het nodig hebben, want Chelsea ging niet makkelijk, maar ze wonnen voor de 9e keer op rij. Bij sommige spitsen zeg je kan het niet alleen, maar dat is zijn kwaliteit. Hij kan het soms wel alleen. Ja. Dat is echt een hele knappe goal. En jouw kampioen won niet? Nee. Dat was een beetje, dat was een gek duel der keepers met... Ja, die vrije bal van Payet. Hij mocht hem wel hebben, toch? Ja, het was zo vlakbij hem. En daarna gaat natuurlijk aan de overkant gaat Randolph gigantisch in de fout. En ja, die maakt daarna misschien wel de redding van het seizoen. Wat ook een gekke combinatie is. Henderson met een prachtig schot. Wat hij gewoon uit de bovenhoek weet te krijgen. Ja, veel kritiek op Karius. En daar kon Klopp niet zoveel mee. Want Neville had het gebracht. En die zei van misschien moet Neville maar eens niet zoveel meningen geven als je niet kan trainen. In Italië stond de topper op het programma Roma tegen Milan. Eigenlijk de twee naaste belagers van Juventus op dit moment. Met Kevin Strootman. Met Kevin Strootman, ja, daar was jij het niet mee eens, hè? En een gênante verklaring van de technisch directeur of algemeen directeur van Roma. Die vertelt, Kevin was bang dat hij werd aangevallen. Ik denk dat we dan allemaal naar ter aarde zouden gaan. Ja, maar dat zijn toch gewoon dingen, dat moet je ook gewoon niet doen. Want... Waarom maak je het erger? Ja, negeer precies, het, neem het gewoon. Je hebt mazzel en klaar. Ja, hou dan gewoon je mond. Maar goed, Roma won, want Milan kreeg een penalty. En Young die nam hem en die miste al voor de tweede keer. Ja. Hij had gezegd, voorlopig geen penalty's meer voor mij. Ik denk dat de trainer het daarmee eens is. En man die wel in vorm, Radja Nainggolan. Matchwinner. Ja.
Mooi schot met zijn linker, net buiten de 16. En Roma gaat nu door naar Juventus. Heeft een bepaalde uitstraling natuurlijk, maar net een vertederend tweetje. Iemand, een kindje langs het veld, had hem een kerstornament gegeven in de Roma-kleuren. Net die thuisopgang had hij fotootje van gestuurd. Mooi. Dus het is een lieve jongen. De snor van Buffon. De snor van Buffon, ja. Dat moeten we daar eerst even over de haan op de tribune? Ja, behoorlijke vertoon. Ik vind die haan leuker persoonlijk. Ik vind die haan... Ja, dit... de tweede keer dat we hem zagen bij Torino op de tribune dit jaar. Ja, ik moet zeggen, de snor van Buffon, het doet te veel denken aan verleden tijd, zeg maar. Ja, laten we daar niet op ingaan, maar... Belotti-show begon het mee. Ja, goede kop alweer. Hele goede kop. Haantje. Voorzet van Basile, nog net binnengebleven. Maar uiteindelijk liet Juventus wel zien dat ze goed kunnen voetballen. Gonzalo. Ja, Gonzalo, maar ook gewoon Torino kwam er helemaal niet meer af. En achteruitlopen. Gewoon de kwaliteit van Juventus. En uiteindelijk maken ze het goed af. En winnen met 1-3 bij Torino. Maar komend weekend, de kraker. Juventus-Roma. Wist ik niet. Nee, leren we dat van. Nee, maar goed, een fantastische wedstrijd. Maar gaat Juventus gewoon winnen? Dat denk ik wel. Ik ben er ook bang voor. Atalanta staat weer met beide voetjes op aarde. 1-3 thuisverliezen voor Udinese. Ja, dan moet je je best doen, hè? Alhoewel, ja, dan moet je echt Terio scoren. Dan doe je ook achterin je bed. Ja. Maar dat was de laatste. Het was vrij oneerlijk, want het was de ene naar de andere aanval van Atalanta. De mannen van Gasperini, maar hij wilde niet erin. En ja, 1-3 tegen Udinese. Tweede verlies op rij en kunnen ze weer normaal gaan doen. Ja, en Inter won thuis weer. En dat vond ik wel opvallend, want ze wonnen met 2-0 van Genoa. Maar 2 goals van Brozovic. Ja, inderdaad. Toch veel kritiek gehad dit seizoen. En ook deels terecht, denk ik. Nog een tijdje door de boer uit de selectie gezet. En nu belangrijk voor zijn ploeg. Pijnlijk momentje vond ik. De tweede goal komt eigenlijk op naam van João Mario. Met de fantastische actie die hem opzij ligt. Ja. Die juicht intens. En die staat eigenlijk een beetje te wachten. Brozovic loopt heel andere kant. Die kijkt niet eens om. Die was gewoon helemaal in zijn opjes met zichzelf. Hashtag juichpolitie. Napoli dende door. 0-5. Ja, met een... in geweldige vorm blakende Dries Mertens. Zo, ja, Dries was op dreef. Ik moet toch heel eerlijk zeggen dat toen hij naar Napoli ging... had ik daar niet direct van gedacht dat hij daar ook echt een belangrijke speler zou worden. Hij is ook nooit helemaal onomstreden. Maar speelt elk seizoen toch wel gewoon een wedstrijdje of 30. Ja, en altijd met bijdrages inderdaad. Ja. Ontzettend onder de indruk. Hij heeft zich ook wel fysiek wat ontwikkeld. Gaat goed daar. Absoluut. Wat verder opviel, ik ging zaterdagmiddag voor Bordeaux-Monaco zitten op Eurosport. Maar die zond de Crotone Pescara uit. En dat werd een geweldige wedstrijd. Ja, met een penalty gescoord, penalty gemist, rode kaarten, zat alles in. Maar uiteindelijk won natuurlijk, of tenminste, Pescara verloor voor de 10e keer dit seizoen. Met 2-1 van Crotone. En die hadden een feestje georganiseerd om misschien een beetje aan teambuilding te doen. Een kerstdiner in de stad. Maar daar kwamen wat ultras op af. Oh god, en, die zijn, welkom in Italië. Die zijn vrij, dat kerstdiner duurde niet lang, zeg maar. Dat liep uit op handgemeentjes en dergelijke. Dus het staat op scherp in Pescara. En bij Lazio stond Stefan de Vrij in de basis. Klopt, en ze wonnen. 1-2, Sampdoria. Sampdoria uit. Ballon d'Or is naar Cristiano Ronaldo gegaan over afgelopen seizoen. Ja. Terecht, denk ik. Ben ik het wel mee eens. Het is natuurlijk altijd van waar ga je naar kijken. Je gaat altijd kijken naar Messi en Ronaldo. Wie was daar de beste van? Nou, ik denk dat Ronaldo meer heeft laten zien in dit jaar. Ja. En gewone prijzen doen het altijd goed bij de commissies. Dat is het. Kijk, outsider was voor mij Griezmann. Die heeft, zeker. Die heeft ook op hun niveau gespeeld dit jaar, als je het mij vraagt. Alleen 10 maanden lang. Want de laatste 2 maanden lijkt het sowieso nergens meer op. En als je dan gaat kijken inderdaad naar finales. Hij heeft de Champions League finale gespeeld. Verloren van Ronaldo. Hij heeft de EK finale gespeeld. Verloren van Ronaldo. Ja, dat telt toch. En dan kan je niet anders dan dat Cristiano Ronaldo die prijs geven. Moest nog wel lachen. Lewandowski die moest zelf ook om lachen. Die had 1 stem gekregen van een Mongoolse voetballer aanvoerder, geloof ik. Dus die had wel aardig wat zelfspot. Maar... we gaan natuurlijk nu in een decennium Messi, Ronaldo. Ze worden wat ouder. Messi kan nog wel even mee. Ik denk wel dat het Cristiano zijn laatste was. Zeker gezien hoe het beeld. Wie kan de aankomende jaren om de Ballon d'Or voetballen? Neymar. Ja. Griezmann. Bale? Nee. Nee? Lewandowski. Pogba. Ja. Het helpt altijd wel als je aanvallen bent. Alexis Sanchez? Nee. Net niet, hè? Nee. Maar we krijgen niet meer zo'n reeks van iemand. Er is ook niemand op dit moment die zegt, de aankomende 10 jaar wordt die... Nee, die dat niveau gaat benaderen. Nee, nee zeker nee, niet. Nee, nee. Koesteren. Pasjak Shahir. In Spanje won Barcelona weer eens. 0-3. 0-3 bij Osasuna. Ja, we hebben ze vorige week bestempeld als
als de zwakste ploeg in Spanje op dit moment. Is het nog magertjes dan? Ja, nou, toch had Barcelona toch nog een uur nodig. Maar toen lieten de grote heren wel even zien de klasse die ze hebben. Ja. En ze leken lang in te gaan lopen op Real Madrid. Ja, want die maakt het zichzelf weer ontzettend lastig. Alleen, ja, er schreef iemand, 1 keer is misschien gelukt, 2 keer is gelukt, 35 keer is Zidane. Ja, ja. Maar ook wel gewoon een zichtbaar balende Cristiano op de tribune. Die verveelde zich helemaal kapot. Ja. Ja, Deportivo deed het goed natuurlijk. Komt verrassend 1-2 voor. Ik vind de spelers die daar... Ja, ik vind het zo leuk dat Babel en Emre Çolak het daar natuurlijk goed doen en hun basisplekken hebben. Maar Florin Andone, een Roemeen. Ja. Op zijn 12e verhuisd naar Valencia via allerlei omwegen. En elke week leuke acties. En maar Deportivo dit zo wel vaker niet meegezeten. Nee, het werd niet beloond helaas, want daar was Sergio Ramos. Ik kan het zeggen, wie kon het anders zijn? Sergio Ramos, de man met... heb je zijn nieuwe tattoos gezien? Ja. Met de nummers die belangrijk zijn in zijn leven. Hij doet het weer, hè? En de supporters zongen het al. Die kondigde hem aan, dus iedereen wist het al dat het ging gebeuren. Ja, het is echt een sensatie, een fenomeen. Wat moet je er nog over zeggen? Ik moet zeggen, hij is strontvervelend. Hij heeft geloof ik bij Real Madrid al 20 keer rood gepakt, maar ik geniet er elke wedstrijd van hem. Ja, het lijkt me of hij steeds meer gaat scoren ook. Ja, en steeds belangrijker. Hij had natuurlijk ooit die Champions League finale tegen Atletico, waarin hij die belangrijke gelijkmaker maakte. Ja, inderdaad. In de 90ste minuut tegen Barcelona van de week weer. En nu flikt hij het weer. Laten we het gelijk over Atletico hebben. Het slechtste nieuws voor ze was misschien niet eens de uitslag, maar dat ze keeper Jan Oblak 4 tot 6 maanden kwijt zijn. Ja, dan hoef je het geen liedjes meer te zingen. Nee, inderdaad. Dat gaat niet. Maar het valt sowieso weinig te zingen voor ze de laatste weken. Ja, maar ik zag hem wel een beetje aankomen. Ik heb het ook zondag in FC Afkikken gezegd van... Ja, Villarreal is thuis toch altijd een hele rare ploeg. Ja. Die En ze speelden fantastisch. Het was een gele wervelwind. Nee, een top, maar het is wel wisselvallig dit seizoen. Tuurlijk, maar ook bij Atletico achterin, daar gebeuren dingen die ik in jaren niet heb gezien. Nee. De korte terugspeelbaltjes, verdedigers die naar elkaar staan te kijken. En ja, dan ga je gewoon 3-0 af bij Villarreal. En dat is heel pijnlijk. Opvallend, Manu Trigueros? Trigueros? Ja, Trigueros. Ja, ja. Ik ben nooit zo goed met de Spaanse naam. Nee. Fantastische voetballer. Heb ik van genoten. Een paar trucjes, hoofdstandjes, vind ik altijd leuk. En ook mooi duellen in de Europa League trouwens. We hadden het net over Roma. Maar Villarreal-Roma. Dat is wel echt een heerlijke kraker tussen twee. Ja, inderdaad. Twee echt mooie voetbalclubs. Villarreal zat natuurlijk in de pool bij Osmanlispor. Ja, dat was een hele lelijke pool. Het was dit seizoen nog niet je van het bij Villarreal. Maar als ze dit weer weten vast te houden, ja, dan wordt het genieten, denk ik, tegen de Roma. Daardoor krijgen ze ook Roma. Dat ze die pool met Osmanlispor, die wisten gewoon niet te winnen. En die vonden Osmanlispor. En daardoor is Villarreal als tweede, hebben ze nu Roma als groepshoofd geloofd. Ja, dat is misschien nog een beetje zuur van zijn. Zeker. Valencia blijft in vuur en vlam. Ja, dat... Hun wedstrijd is uitgesteld tegen Real Madrid, omdat die het WK voor clubteams spelen. Ja, dat is dus goed ook. Op het moment dat Gijon een puntje pakt, volgende week, staan ze met de kerstdagen onder de streep. Nee, het gaat niet best daar. Maar ook alle credits natuurlijk wel aan Sociedad. Met een geweldige Carlos Vela, hè. Oh. Ja, het buitenkant voetje is terug. Buitenkant voetje. Het was misschien niet de meest ideale voor zijn teamgenoot om hem binnen te pikken. Nee, want hij was best wel aan de rappe kant, maar het blijft het mooiste om te zien. En niet voor niets een Ricardo Quaresma fan, die alleen maar alles met zijn buitenkant doet. Ja, Sociedad gaat gewoon lekker door waar ze mee. Maar ja, Prandelli wijst de vinger naar de ploeg. Ja, dat vind ik nooit zo sterk als trainer, maar hij heeft wel gelijk ook dat het niet zo'n denderend elftal is, maar niet... Zo laag dat ze op die plek hoeven te staan. Ze hebben echt wel gewoon kwaliteit om in het linker rijtje te staan. Dus hij moet niet zo zeuren. Hij zegt, de stand liegt nooit. En dit is dan de kwaliteit van je selectie blijkbaar. Ik vond het nogal hard. Maar hij heeft wel de supporters harten gewonnen. Want iedereen werd aangevallen toen ze terugkwamen met de bus. Door wachtende hooligans. Behalve hij, die kreeg luid applaus. Hij heeft nog even krediet. Hij heeft nog eventjes. Duitsland, het land waar de laatste weken de scheidsrechters nogal aan het falen zijn. En echt gewoon grote invloed hebben op de wedstrijden. Is dat jouw nieuws van het weekend? Dat vind ik wel de samenvatting van deze speelronde. Wat is het van jou? Ja, ik dacht, jij begint met Leipzig. Leipzig? Ja, wel, maar ik vond het... Kijk, ze verliezen voor het eerste seizoen bij Ingolstadt, de hekkensluiter. Ja, dat is knap inderdaad, als je zo een reeks aan het neerzetten bent en dat het bij de nummer laatst helemaal fout gaat. Nou, moet ik wel zeggen, Ingolstadt deed tegen Dortmund ook al heel goed, hè? Toen kregen ze hem in de laatste minuut nog tegen. Dus ja. Sinds en thuis hebben ze blijkbaar toch wel iets. Ja, zet ze elke week tegen een topclub en het gaat goed. Ja, reuze doders. Maar nu jij over de scheidsrechter. Ja, Mainz wordt een punt door de neus geboord. Mönchengladbach moest Gladbach wint 1-0, omdat de scheidsrechter geen idee waarom hij de goal van de Blasi afkeurt. Die maakt gewoon in de slotfase de gelijk. Maken. En dan hebben we nog de wedstrijd bij Schalke-Leverkusen. Schalke dat na 3 minuten met 10 man moet gaan spelen, omdat Naldo een rode kaart krijgt. Dit was terecht. Tenminste,
Hij was zwaar, ja, maar er was wat van te maken om doorgebroken speler. Maar uiteindelijk, ja, Leverkusen was echt gewoon heel slecht. Want die speelde, Schalke was de hele wedstrijd beter met 10 man. Uiteindelijk debutante Thilo Kerrer, 20 jaar, past zich vrij makkelijk aan, want dat was voor mij de man of the match. Die tackelt gewoon op de bal, komt er vrij eruit uit. Çalhanoğlu neemt hem, Kiesling komt hem binnen, 0-1, zwaar onterecht. Geen punten voor de blauwe. Wel de lekkerste overwinningen. Leipzig verloor dus, Bayern won wel gewoon van Wolfsburg, 5-0. Toen Lewandowski scoorde was even weer de angst dat hij het net zoals vorig seizoen zou doen. Hè? Toen hij natuurlijk 95 minuten ja, maakte. Ja, inderdaad. Maar kijk, Müller is natuurlijk, ging het hele seizoen erover. Hij scoort niet. Maar dan is dat Jeffrey Bruma als tegenstander. En dan scoort hij ineens. Ja. Want zelfs Müller kon scoren. Ik weet niet of je dat moet koppelen, maar... Het was echt pijnlijk om te zien, omdat Bayern maakte een paar rommelgoals. En het ging zo makkelijk. Ze stonden gewoon onderling te lachen van... Oh, je moet kijken, zit hij er alweer in? Ja, dat is wel best wel pijnlijk. Hey, en HSV, tweede zege op rij. Ja, vorige week met Darmstad winnen met 2-0 en nu 1-0 tegen Augsburg. Ook gewoon 2 keer 0. Kiesdol heeft het lek gevonden. Ik twijfelde of ze hem toen... ik vond het toen niet helemaal eerlijk dat zijn voorganger eruit moest. Maar goede set uiteindelijk. Ja, HSV ineens safe. Ja. Vrijdagavond was het Frankfurt tegen Hoffenheim. Dat was grimmige... Ja, smerig potje. Dat was een grimmige wedstrijd. Ja, behoorlijk op losgeramd. Ja, Nagelsmann en Kovac hadden ze goed weten te raken. Ja. De scheidsrechter, uiteraard, die zag weer een elleboog niet. Nee. En die gaf hem een hele... eigenlijk om niks gaf hij een jongen rood. En op een gegeven moment gaf hij 5 kaarten in 15 seconden. Die was het helemaal kwijt. Die leek totaal geïntimideerd door iedereen op hem afstormen. Maar natuurlijk niet zo'n denderend resultaat voor Hoffenheim. Maar wat wel... echt prijzen valt, is dat ze zijn op dit moment met Real Madrid de enige ploeg die nog ongeslagen zijn in de topcompetities van Europa. Ze spelen wel gelijk, maar in de Bundesliga, ik vind het knap van ze. En verdediger Niklas Süle, die staat in de belangstelling van AC Milan en Inter. En dan zie je dat de tijden veranderen, want hij heeft gezegd, nee, bedankt. Ik vraag me dan altijd af hoe dat gaat, hè? Want van alle clubs ter wereld zijn AC Milan en Inter geïnteresseerd. Ja. Dan moet er toch iemand zijn bek voorbij praten of zo... Snap je wat ik bedoel? Want het is toch wel heel toevallig dat het is niet een jongen uit de eigen competitie. Nee, precies. En dat dan en Milan en Inter voor hem zitten. Ik heb ze nog wel meer clubs interesse hebben. Maar... Ja, ik denk dat zakenwaarnemers gewoon alles op tafel gooien. Maar ja, linksom, rechtsom. Ze zijn niet echt club georiënteerd. Maar het is wel pijnlijk als een... Ik denk 15 jaar geleden als iemand van... Ja, hadden ze in Milan nog niet eens gehoord van Hoffenheim. Nee, maar wij ook niet. In Frankrijk was het natuurlijk het weekend van de grote topper Paris Saint-Germain-Nice. Groots aangekondigd. Nou, ik heb een week lang geroepen dat Nice geen enkele kans zou maken. En toen stonden ze in één keer met 2-0 voor. Ja, dat begon lekker voor je. Maar moeten we terecht wel eerlijk ook zijn. Wel. Ja, maar de goals kwamen, ik wil niet zeggen gelukkig tot stand. Want 1 vrije trap die er fantastisch in zat. Zo. En bij die andere, ja, Thiago Silva en Marquinhos. Ik weet niet wat er aan de hand is met die twee. Maar ze waren Plea helemaal kwijt. En stonden met 2-0 voor. Maar gelijk naar rust kwam Paris Saint-Germain terug. En die lieten, had ik in een kwartier zien, fantastisch te kunnen voetballen. Maar het drukte ook weer niet door. Kwamen terug tot 2-2 en maakte het daarna niet af. Balotelli verscheen nog even op het veld. Wat een leuk dingetje met de scheidsrechter. Ja, die had het oude wedstrijd ook, maar dat is ook een beetje een azijnzeiker hoor, die scheidsrechter. Dat is die man die ooit bij Feyenoord Roma die banaan aanmerkt als racisme. En nu was het van, of Balotelli even bij me op het matje wil komen. Balotelli zei, je kan het ook zo zeggen, en toen kreeg hij geel. Ja, ik vind het altijd heel naar dat je hebt niet met kinderen te maken, nee. Weet je wel. Maar goed, Balotelli was lichaam bezit, dus daarom begon hij vanaf de bank. Ja, de druk op Emery wordt nu wel erg groot, want het loopt nog steeds niet. En in de winter gaan ze versterkingen zoeken, met name op het middenveld. En Patrick Kluivert heeft gezegd dat centraal achterin geen prioriteit heeft. Daar ben je het niet mee eens. Nou, normaliter zou je zeggen van niet, maar Silva en Marquinhos, ze spelen echt als kranten momenteel. En Silva is ook geloof ik al 1 of 32, hè? Moet je ook niet vergissen. Dus misschien wordt het tijd om door te selecteren. Thiago Silva hoeft er niet gelijk uit, maar zoals ze bijvoorbeeld ook met de Marquinhos hebben gedaan... Zeg maar gewoon een jongen op tijd halen die niet nu gelijk al gaat zeiken als hij er niet in staat. Maar die er over 2 jaar wel moeiteloos in kan zetten. Ja, nee, terug. Falcao. Ja, Falcao, fenomeen. El Tigre. Hij flikt het weer, want ze spelen uit bij Bordeaux. Toch een lastige uitwedstrijd, want Bordeaux doet het niet zo slecht dit jaar. Hij maakte 3, ze winnen 0-4, dus Monaco blijft als een idioot doorscoren. En ja, ik vind het dan jammer dat er dan wordt gezegd van, oh, daar kan hij het wel. Ja, nee, ik wou net zeggen, want er kwamen al wat dingen voorbij. Het was meer doelpunten dan hij in de hele Premier League tijd heeft gemaakt. Juist, en tuurlijk is de league is van minder niveau dan de Premier League of de Primera Division.
Maar als spits heb je het daar wel ontiegelijk lastig met, want je krijgt er altijd een paar beren tegenover je. Ja, nee, absoluut. Maar dat is wat we eerder in de show aan refereerden met Guardiola. Dat de pers, lokale pers, altijd vraagt van, is het hier zo moeilijk? Iemand die zich zo bombastisch verkoopt, waarom zijn die zo onzeker daar? Volgens mij valt het wel mee hoor, dat verschil. Het is gewoon dat Falcao op dit moment fit is en in vorm is. En dan gaat het zo. En in Monaco schijnt de zon. Dat helpt ook bij veel spelers. Maar de grootste verrassing dit weekend in Frankrijk was eigenlijk wel dat Ola Toivonen, die maakte een hat-trick namens Toulouse. 103-2 van Lorient. En dan de schele productie in rekening. Ja, staat mooi op de zevende plaats. Nou, dat volgende seizoen natuurlijk best lastig te hebben gehad. Maar als zelfs Toivonen gaat scoren, dan kan dat een mooi schrookje worden. Was ik nooit zo'n groot fan van. AZ mag naar Lyon. Ja. Ik geef ze geen schijn van kans. Wat jij? Nou, het is vervelend dat ze eerst thuis moeten spelen, dat sowieso. Ja. Normaliter zou je zeggen, Olympique Lyon is 8 klassen beter. Hebben ook 8 keer meer kwaliteit dan AZ. Maar de realiteit is dat het beste voetbal van Lyon, dat hebben we dit seizoen absoluut nog niet gezien. Ze zijn heel erg afhankelijk van Lacazette. En ja, bij Vlaag is het goed. We hebben tegen Sevilla hebben ze goed gespeeld. Tegen Juventus hebben ze goed gespeeld. Maar in de eigen competitie is het nog niet. Afgelopen weekend ook, ze winnen wel met 1-0 van Stade Rennes. Maar echt op de meest minimalistische wijze. Ja, het is dit, hè? 5-0 ja, winnen en dan zo moeilijk en een gelijkspelletje. Het is alles, niet constant. Alles valt in staat met de vorm van Lacazette. En, dus ja, je zou zeggen, Lyon hoort dit te winnen. Maar ik geef AZ wel een klein kansje. Oké. Okay. En Lille, hè? Hetzelfde verhaal als vorig jaar. Ja, we melden een paar weken terug natuurlijk dat ze de trainer eruit hadden gegooid. Bijna op een vergelijkbaar moment als vorig jaar inderdaad. En sindsdien 4 wedstrijden, 10 punten. Ja, bizar. Moet ze gewoon elk jaar doen. Ja, gewoon elk jaar in november de trainer eruit en halen ze Europees voetbal. Nou, dat zou wat zijn. Ja, in Turkije was eigenlijk het grootste nieuws helaas niet sportief gerelateerd, hè? Nee. Dat was vooral bijzaak dit weekend. Het gaf wel hele mooie beelden de rest van het weekend. Want vlak na de wedstrijd Beşiktaş Bursaspor, die Beşiktaş 2-1 won, waren er 2 ontploffingen in Istanbul. En dat waren stadion, gericht, ja, eentje echt aan de zijwand, zeg maar, van het stadion. Dus in elk fragment zie je gewoon de wand van het stadion. En dat waren 2 gerichte aanslagen op politieagenten in Istanbul. Ja, dat was verschrikkelijk. Volgens mij staat de dodentel er uiteindelijk op 44. En Het zou zo fijn zijn als dat een keer voorbij is, maar ja. Hè? Wat, je ziet dan wel dat zo'n verschrikkelijke gebeurtenis haalt wel het mooiste. Ja, het mooiste en het beste. Het is zo'n verschrikkelijk cliché, maar het verbroedert. En het hele weekend heb je alles voorbij zien komen met kippenvel. De volgende dag speelde Galatasaray thuis tegen Gaziantep Spor. Yasin, die opende de score. En voor de wedstrijd was er heel veel aandacht voor, weet je. En de politieagenten werden naar de tribune geroepen en zo. Maar hij dook 3 agenten in de armen na zijn goal. Ja, dat was echt gewoon bizar. Ik wist niet echt. Het was lastig om het droog te houden. En die wedstrijd was voor de rest bijzaak. Ze wonen 3-1. Yasin maakte een hat-trick. Dus die was de man of the moment. Heel mooi gebouw. Beşiktaş speelt woensdag een bekerwedstrijd. Daar hebben ze alle supporters uitgenodigd, zeg maar, voor alle clubs. Dus wees niet clubgebonden, want alle opbrengsten gaan naar de nabestaanden. Als dat maar goed gaat. Ja, nou ja, ik denk, nou ja, kijk, dat zou je normaal altijd zeggen van, oh, wat een superleuk plan op de marketingafdeling. Maar dat gaat nu wel goed, zeg maar. Okay. Alle seizoenkaarthouders die vervallen voor 1 wedstrijd, die moeten gewoon betalen. En alle opbrengsten gaan naar de nabestaanden. Dus zou dat je in Nederland moeten proberen? Ja. Başakşehir is gewoon koploper gebleven. Die speelde 0-0 tegen Gençlerbirliği. Dus die staan nu gedeeld eerste met 32 punten. In hoeverre maken zij nou kans om kampioen te worden? Weinig. Ja? Als het er echt toe gaat, weet je, toe doet op een gegeven moment, dan ja. Hebben ook niet zo'n brede selectie, denk ik? Nee, best wel. En ook een zeer ervaren selectie. Ten opzichte van anderen, zeg maar, die wel eens naar boven kijken. Maar ja, ik denk het niet zo. Weet je, met Turkije, sentiment, scheidsrechters, druk, politiek, alles. Ik denk dat ze dan toch. Het is alleen Bursa gelukt in de afgelopen jaren om de hegemonie te doorbreken. Dik Advocaat had een slechte avond. Ja, want ik was donderdag bij Feyenoord Fenerbahçe en ik was erg onder de indruk. Ik sprak wat Feyenoorders en die waren nogal onder de indruk van de tegenstander. Aantal fysieke aspecten vooral en technische aspecten. Maar het wilde even niet tegen Antalya. Ze waren ook echt de onderliggende partij de hele tijd. En een reject van Galatasaray, Jekta, die schoot bijna op snijderachtige wijze op een gegeven moment achter Volkan. Na de wedstrijd zei hij ook meteen van, ik denk dat Wes hem wel gezien heeft, maar ik ga hem toch nog even sturen naar hem ook. Dus dat was de enige moment om te glimlachen voor Roodgeel dit weekend. Ja, Dick gaat al weken goed en nu staat het even tegen. Kan gebeuren. Ik denk dat er niet zoveel aan de hand is. Dat was hem weer voor deze week. Dankjewel voor het kijken. En tot de volgende FC Buitenland. Ciao. Nieuw ga ik eruit, hoor. Nieuw, als je even kan opstaan.
productieassistenten?